Is het een wonder dat er eigenlijk nooit wat slims gebeurd is? Nou, dat is echt een wonder, want toen het nog net zo druk was, toen zijn er 2 ongelukjes gebeurd. En je Famke had er wat van houden. En toen hoorde Famke dat het er goed voorbij komt. Nou, er is een heleboel gebeurd, want de spiegels van de auto. En zelfs mijn auto van mijn dochter, die reed de vlieg niet het auto los. Oh. Nou, en meer van die draven, die jongen die daar stiert met zijn auto, die reed met de spiegel en ik ook. Hij had hem nou eens omstaan, maar de andere kant is de spiegel er nog wel. Dus, en van opstoppingen nou, bussen, vrachtwagen, ja, voerwagen, nou neem maar op. Ze komen elkaar al iets in. Vind je ervan dat er een rondweg komt? Is het verbetering of net? Ja, nou, dat hangt er vanaf, van hoe je erin staat. Ik bedoel, het zal een hoop verhoren. Het zal hier in het dorp rustiger worden. En minder verkeer. Dus van, ja, wat dat dan gaat, beter. Maar dat heeft ik wel zien nadeel. Alle mensen die dus als toeristen hier terug het dorp heen kwamen en nog bij de winkeltjes aankwamen, dat die er nou aanbod om. Dus de lietse omzet die al deze winkels nog hier van de toeristen in het seizoen, die vallen dan weer voort. Is het een verbetering dat er een rondweg komt of net? Oh, absoluut. Lang op moeten wachten? Ja, heel lang. Want deze plannen voor deze weg, die bestaan al 40 jaar geloof ik in het bestemmingsplan. En het grote voordeel voor het dorp is denk ik wat rust in het dorp. Geen scheiding meer met dat drukke verkeer over die Hegewei. Dat zal voor het dorp een stuk fijner zijn.